30 jaar geleden kwam de Tweede Kamer voor het eerst naar het plan voor een spoorverbinding tussen Grens via Drachten naar Amsterdam. En nu wordt op een nij onderzocht of de zogenoemde Lelylijn helder is. Om alvast de ondernemers en de regio hierop te rieden is de Joet een groot symposium in Drachten. En collega Lenny Bronsveld is er nou. Maar doe haast de Joet een hele reis maken, toch? Vertel eens. Ja, Afke, dat klopt. Ik ga je even de proef op de som naam. En ik ga heen en weer reizigen naar Amsterdam. Vanmorgen hierachter op het Knobbeldorpsplein, het busstation van Drachten, stapte ik op en zag zich meer reis eruit. Ik ben in Drachten. Hier pak ik de bus naar het Jerveen. En daar zet mijn treinreis naar Amsterdam uitein. Maar de trein, als we in Drachten opstappen konden. Ja. Nou, dat is zo'n feestje wezen. Ja, dat is echt iets wat Drachten mist. On the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music. Ik ben in Heerenveen opgegroeid en heb ik altijd zijn. Ik wil oer of werkje behalve in Drachten. Nou, werd met in Drachten. Nou, dat vind ik zo'n stom plak. Het is een treinverbinding. Dus ik ben heel erg voor en ik hoop echt dat die Lelylijn er komt. Seeing things that I may never see again. I can't wait to get on. Het is nu een paar minuten oer 10. Ik zit in de trein op het Jerveen richting Zwolle. En daar zal ik oer stoppen, zodat ik uiteindelijk in Amsterdam bij Duinen zit. Insisting that the world keep turning our way. And our way. Het is nu een kwartier voor Olven. Nee. Ja. Ik sta op station Zwolle en hier moet ik even oer stappen. Music with my friend. And I can't wait to get on the road again. Het is nu 11:12 en ik moet oerstappen in Almere. Gelukkig stiet de trein al aan de andere kant van de grond. Amsterdam. Ik ben er. Het is nu 12 uur en ik sta voor het plein van Amsterdam Centraal. 20 uur stapte ik dus in de bus in Drachten. 12 uur erin dus Amsterdam in. Salling Dortes dus. Om 20 uur stapte ik van de morgen de bus in Drachten. En nu ben ik weer om. Het is kwartier uur te rijden. Haast 6 uur lang heb ik er om heen en weer naar Amsterdam Centraal te gaan. Wat een tocht. Het zou dus een heel soort tijdwinst op te kennen. Hoe vol eens, Lenny? Nou, als de Lelylijn er commercieel, dan kun je van Drachten naar Amsterdam-Zuid in 70 minuten. Dus dat scheelt een protte. En daarom binnen er een heel soort mensen tegen enthousiast van de Lelylijn. Joet in het symposium hier in Lawaai. Zullen ze daar zo'n 300 ondernemers over informeren. Daar binnen 3 sprekers bij. Een van die sprekers is Jouke van Dijk, hoogleraar regionale arbeidsmarktanalyse. Zie je hier Lien Waard het plan van de Lelylijn van tafel feit? Wat is er in de tussentijd verloren dat het nou weer op de agenda komt? Nou, een hele protte. Vroeger wie de Ronenster, de motor van de Nederlandse economie. Nou, de laatste 10 jaar, 15 jaar zeggen dat het verschoten is naar een ring eromheen. Eindhoven doet het goed, Zwolle doet het goed, maar ook Zuidwest-Friesland. Verder gaan we volle meer met de trein, met de openbaar vervoer. Dus, en nou even op een kaartje, dan is het heel simpel. Er ontbreekt een spoorlijn van Lelystad via Emmeloord, Heerenveen, Drachten naar Grens. Drachten is de grootste stad waar die een spoorstation is. Ik kan mij samen bedenken dat als die Lelylijn er komt, het is volle nieuwsgieriger om dan echt die werk te zieken in de Ronenstad, want dat is dan makkelijker. Is het net de bedoeling dat het juist om hier in Drachten en om jou in de economie stiepjes zal? Ik denk dat het heel goed is voor de Friese economie. Je moet er gewoon de economische regio's in Nederland beter verbinden. En we gaan unieke kwaliteit. We kunnen hier heel mooi waaien. En je kan heel snel op een dal. En er komen meer toeristen. En dan kunnen natuurlijk mensen. Het wordt gewoon in geheel. En daar wordt het Friesland echt beter van. Dus het zal daarmee ik beter weer net eens zien dat mensen vol werkjes zullen boeten Friesland? Soms wel, maar dan kunnen natuurlijk ook heel makkelijk mensen uit Amsterdam die kunnen hier waaien. En heel veel mensen die gaan een partner bijvoorbeeld die een baan had ergens anders. Nou, die kun je nog mooi waaien blijven. Oost gaan ze vaak allebei naar de Ronenstad. Nou, dat hoeft niet meer.
Jouke van Dijk zal hier onder 300 ondernemers die op het symposium ook in de lawaai vertellen wat zijn analyse is. Het helberheidsonderzoek, dat rint nog, die wordt in de simmer presenteren. En dan weten we wis of die lelielijn er vol of net kom ik in.